Mensen zijn die in die film meespelen, die er vandaag ook zijn, die een paar vragen gaan beantwoorden voor ons. En dat is natuurlijk, ja, Elias en Alexander. Hè. Dus Lugoses en Maris de Sager. Ze zijn onderweg, denk ik. Hallo. Straks gaan we natuurlijk ook nog een paar vragen aan jullie laten die jullie mogen stellen. Dus dat gaat helemaal goed komen. Maar, ja, ik moet nu niet meer vragen hoe die film gaat, want ja, 7/8 heeft de film al gezien. Er zijn een paar mensen die de film nog niet gezien hebben. Maar de eerste vraag is van, ja, was dat jullie eerste film of hadden jullie nogal acteerervaring? Ja, dat was wel de eerste grote film, of sowieso de eerste langspeelfilm. Ik had een kortfilm gedaan hiervoor. 4 dagen. Echt, dat was mega leuk. Dus als ik dat dan 24 dagen mag doen, ja, dan is dat fantastisch. Ik heb daarvoor in een theaterstuk gespeeld, dat heette Zombie. Maar ik had nog nooit iets in film gedaan en ja, ik ben super blij dat dat mijn eerste keer was in de film. Want ja, dat was een ongelooflijk succes, dus dat was super leuk. 24 dagen filmen, natuurlijk gaat daar heel veel aan vooraf. Hè. Het eerste proces is natuurlijk, je moet gekozen worden om die film te spelen. Hoe is dat juist in zijn gang gegaan? Dus we hebben audities gedaan en ik was 1 keer, dus de eerste ronde van de auditie ben ik gegaan en dan is Anthony naar mijn school gekomen en heeft hij mij zien voetballen en dan zei hij, oké, dit is Alexander. En dan heeft hij mij dat gezegd en dan daarna hebben ik en Lou samen een casting gedaan. En op die casting hebben ik en Lou dus samen een scène gespeeld. En toen was er direct een soort van chemistry. En dat heeft Anthony ook gevoeld, dus dan heeft hij ons gekozen. En ja, voilà, dat was super leuk. Ja, die chemistry die was er ook tijdens de film, dat heeft iedereen gezien. Maar hoe hebben jullie eigenlijk daarop voorbereid op die rol? Ja, heel vrij op een manier. Wij hebben met Anthony en dan Oliver heel veel samengezeten. We hebben heel veel onderzoek gedaan ook naar hoe voelt dat nu, wat komt daarbij kijken, wat willen we vertellen ook met elke scène. En dan zowel emotiegewijs of hoe dat het personage stond, daarbij heel veel input in inspraak in gehad. Dus wij kregen heel veel vrijheid om zelf ook dingen uit te proberen. Heel veel improvisatie ook. Bijvoorbeeld tekst alleen al, dat mochten we altijd zelf kiezen wat we zeiden. Als we maar vertelden wat dat verteld moest worden. Maar dat was een heel leuk proces, dat was heel interessant. Ik heb er ook veel uit geleerd, gewoon voor mezelf ook. Om te weten hoe dat voelt, om in die struggle met jezelf te zitten. Al is dat niet een verliefd worden op een jongen, maar is dat gewoon in het feit dat je denkt dat je jezelf niet kunt zijn. Dus je daar, los van het feit dat we daar veel plezier aan hebben beleefd en mensen blijkbaar ook veel plezier aan hebben, hebben we daar ook heel veel uit geleerd. Het was een heel mooi proces. Dat proces dat omvat heel veel emoties, want er zijn heel veel emoties die moeten gespeeld worden in die film. Hè. Blijheid, droefheid, schaamte, alle emoties zitten erin. Ik kan me inbeelden dat je niet altijd die emotie al gevoeld hebt, misschien die je dan moet spelen. Of toch niet de situatie natuurlijk. Hoe hebben jullie dat eigenlijk toegepast daarvan? Ja, je hebt gelijk, je voelt misschien niet al, je hebt misschien nog nooit, want we zijn allebei nog nooit verliefd geweest voordat de film werd opgenomen. Maar er zijn altijd wel gevoelens in het dagelijkse leven die je toch een beetje daarmee kan linken. Bijvoorbeeld als je verdriet hebt om eender wat, iemand die is gestorven of gewoon iemand die je minder ziet en je mist die. Dan kan je dat ook omzetten in gewoon een verdrietig gevoel in de film. Bijvoorbeeld Elias die iedereen een soort van kwijtraakt. Dan kan hij dat verdrietig gevoel gebruiken om ook daarmee te acteren. Dus ik denk dat we dat zo samen met de kindercoach ook een beetje hebben gezocht. We hebben ook op een bepaald moment een papier getekend. Aan de ene kant jij en aan de andere kant die personage. En dan zo de gelijkenissen ertussen gezet. En dan opzet als we het een beetje moeilijk hadden met zijn, of we wisten niet zo goed hoe dat we die moesten doen, dan kwam de kindercoach ook naar ons en dan zei hij, weet je nog, op dat papier heb je toen dat opgeschreven.
Misschien kan je dat nu gebruiken en dat heeft ook wel geholpen voor mij. Ja, inderdaad. Onze eigen struggles daaronder leggen om dat zelf echt wat te beginnen voelen. En ja, eigenlijk wat dan Marius zei, om het naturel te brengen. Zien wat zijn mijn problemen, waar voel ik me slecht bij. Dat verdrietige gevoel blijft in principe wel hetzelfde of lijkt toch heel hard op elkaar. Ik denk dat iedereen in de zaal hier eigenlijk, of de meesten toch wel hopen, dat die een beetje op die personages ook wel lijken. Lijken jullie erop of niet? Vroeger zeiden we wel rapper ja dan nu. In sommige interviews zeggen we het wel, maar in het hele puberale zoektocht naar onszelf blijkt dat dat wel nog meevalt in hoe dat we op elkaar lijken. Ja, sowieso, als je iets speelt, schaap je dat wel een beetje naar wie dat je zelf bent. Om je eigen input, bijvoorbeeld alleen al door die eigen gevoelens, gaat je dat altijd wel een beetje schapen naar wie dat je zelf bent. Dus ik heb sowieso wel trekken van Elias die dat ik bij mezelf ook keihard terugzie. Het emotionele, de uitbarstingen dat er soms zijn, die ruzies met de broer, na het alcohol drinken. Ja, dat zijn dingen dat ik echt bij mezelf terugzie, zo echt die uitbarstingen, omdat je gewoon dat niet kunt reguleren of zo. Dus dat is iets wat ik wel bij mezelf terugzie. Anthony heeft mij ook altijd verteld dat dat de eerste ronde, toen ik binnenkwam in de auditie, dat ik een soort van je m'en foutisme had. Ik had ook een paar nagels gelakt en zo. En hij zei dat hij direct zo het gevoel had dat hij bij Alexander ook voelde. Dat heeft hij mij altijd verteld. Dus dat is ook wel... ik denk dat ik in die zin wel een beetje lijk op Alexander. Maar natuurlijk, we zijn ook wel al 2 jaar verder ondertussen. Dus we zijn sowieso veranderd. Je hebt natuurlijk ook heel hard samengewerkt met Anthony, de regisseur, maar met de kindercoach, met Oliver. Je stond met veel meer mensen op die set. Hoe was het om samen te acteren, zo met Dirk en met Emily en Geert? Ja, dat was een super groot cadeau. Dat was super leuk om in te mogen acteren. Ik heb daar super veel van geleerd. Lou ook, hoop ik. En dus, ja, dat was kei tof. Dat zorgde voor een heel warm gevoel op set. Dus wij konden echt... snap je, er was iedereen voelde zich heel goed. En het was eigenlijk gewoon bijna één grote familie. Het voelde echt heel leuk. Ja, in het begin ben je wel zo een beetje starstruck. Vooral omdat Geert ook gewoon, ja, nu zijn we ook wel wat gegroeid, maar toen waren we nog wel wat kleiner, maar dat is echt ook een groot persoon gewoon. Dus dat was wel zo even spannend in het begin. En ik weet nog heel goed dat ik die had laten lachen met iets wat ik zei. Zo'n spel dat we zo kegels aan het flippen waren om dan op een andere kegel te landen. En ik zei zoiets en hij vond dat grappig. Dat zit dat in mijn brein zit, ik weet ook niet waarom. Maar ik weet dat het sinds dan die stress wat wegviel of zo. Dat zijn zo'n fijne mensen. Dat was heel leuk om te doen. Is er een bepaald moment van tijdens het filmen dat je denkt van amai, dat was zo grappig of juist heel emotioneel, iets wat je zeker gaat blijven onthouden over 20 jaar bijvoorbeeld? Zeker. Eigenlijk, ik denk alle momenten, maar als er toch eentje uitspringt, of toch één van de uitspringende momenten, ja, de cameraman. En dan is er ook iemand dat zorgt dat de camera altijd in focus is. Dat zijn 2 mensen. Die hadden zo van die 2 grote motto's. Die kwamen er altijd mee naar set. En ja, er was ook een brommertje op set, dus wij waren wel zo in de band van brommers en snelheid. En dan zeiden die, doe morgen een lange broek aan en dan gaan we tijdens de middagpauze gewoon met de motto op de autostrade rijden. Dus wij zijn dan allebei achterop gaan zitten bij een motto en dat ging super snel, dat was mega cool. En de cameraman kon mij ook horen, ik was keihard aan het roepen, want er zat zo'n micro in mijn helm en die was stop met roepen, stop met roepen. Maar dat was super zot, dat was kei grappig. Dus dat was wel een moment dat ik ga blijven herinneren. Ja, inderdaad, dat was echt dat was superleuk. Dat was bij het Verraatkasteel. En we waren eigenlijk allebei heel moe, maar dat heeft echt wel de dag goed gemaakt. De scène met de biggetjes is een scène waar iedereen zoiets heeft van allee, die pakken gewoon dat vast en dat gaat zo vlot. Hadden jullie ooit al eens op een boerderij biggetjes gaan vastpakken op voorhand of zo? Of hoe was dat? Nee. Dat is eigenlijk wel grappig om te vertellen hoe dat je zo'n big oppakt. Je moet die vastpakken aan zijn staart en naar boven trekken. En dan je arm daaronder steken, zodat die tegen u is gedrukt en dan kan je die aaien. Maar Lou gaf mij altijd de wildste big, omdat dat grappig was op beeld. Maar dus die was altijd met zijn hoofd aan het schudden en ja, die heeft echt een paar keer tegen mijn hoofd gebotst gewoon, keihard, en die waren ook heel luid. Dus elke keer als het zo even stil was, moesten wij vlug onze tekst zeggen en dan begonnen die terug te
te schreeuwen, ja. Dus dat was een hele lange scène, maar die wel heel leuk was. Jullie moesten één grote familie zijn, hè? Daar waren jullie ook waarschijnlijk die 24 dagen lang. Het moet heel fijn geweest zijn. Maar natuurlijk, jullie moesten heel diep bij elkaar spelen en heel goede vrienden zijn. Hoe hebben jullie daarop gewerkt, buiten de set? Ja, sowieso heel veel repetities, maar ik denk dat het misschien een leuker verhaal is om te vertellen dat Marius ooit eens naar mij stuurde van kom je eens naar Brussel? Echt, die woorden. En ik was zo, ja, graag, want ja, we moeten wel vrienden worden of toch elkaar goed leren kennen. En in de film zie je heel hard hoe dat Elias zo in de ban is van wat er allemaal gebeurt. En dat was bij ons exact hetzelfde. Marius was het dan zo aan het tonen en ik was zo, wow, wat is het allemaal? Ik was wel al in Brussel geweest, maar dat was wel zo de eerste keer dat ik daar echt bewust naar keek van, oh, waar ben ik nu? En ja, dus dat was heel leuk. Dan hebben we ook graffiti gaan spuiten op een legale plaats wel. Dat is misschien wel belangrijk. Wat heb je gemaakt met graffiti? Ja, er zijn zo van die tags blijkbaar. Hè. En MF Doom, ja, dat is zo'n artiest. Ook zo, waarom dat ik dat had gepakt, dat weet ik ook niet. Het was wel zo wat nog wel spannend allemaal. Maar hij heeft dan zo'n coole tag en ik had daarnaast dan zo in losse strepen zo uit proberen maken. Nee, ook die cactussen. Er stonden cactussen en er kwamen mensen voorbij van, hebben jullie dat gemaakt? We hebben dat niet gemaakt. En we zeiden van, Cactus in graffiti. Ja. Ja, cactussen in graffiti. En ze waren zo van, amai, dat is zo mooi, jullie hebben dat gedaan. En wij zo van, ja, we hebben dat gemaakt. Maar dat is helemaal niet waar. Dat was wel grappig. Trok het op iets of niet, Marius? De cactussen of Nee, wat hij heeft gemaakt. Ja, nee. Nee, eigenlijk niet. Maar ja, ik kan het leren. Hè. In vriendschap moet je eerlijk zijn natuurlijk. Voilà. Ja. Er is nog één scène die we even moeten bespreken, omdat die zo heftig was en zo mooi om te zien. Dat is de scène in de auto met Emilie. Hoe was dat voor jou, Lou, om dat te spelen? Nee, dat heb ik vorige keer gezegd, sorry. Ja, heel mooi, heel warm. Op die set, het is deels autobiografisch ook, wat dat betekent dat het gebaseerd op Anthony zijn leven. En wij wisten heel goed dat dat de scène was die dat Anthony eigenlijk, of dat de reactie is die dat Anthony eigenlijk wou. En die heeft die niet gehad. Dus dat was voor ons was dat zo'n moment waar dat we eigenlijk door hadden van we vertellen dit en eigenlijk proberen we mensen zo geaccepteerd te voelen met deze scène, dat dat zo'n mooie motivatie was om dat te doen. Of dat voelde heel juist van, oké, we spelen dit met deze functie. En dat was voor ons een heel belangrijke scène en daarom ging het ook zo goed opzet, omdat we het zo wouden brengen. En dat is ook gelukt. Iedereen voelde dat ook heel hard aan, dat we daar echt aan hebben gewerkt. Niet alleen wij als acteur, maar heel de crew. Gewoon al met ingetogen te zijn en heel hard mee te voelen met onze personages, maar ook met de mensen die dat zich aan die scène zouden kunnen relateren of die scène zouden willen zien. Het is een beetje vreemd verteld misschien, maar ik hoop dat het toch een beetje sens maakt. Ik ga nu in het publiek komen en als mensen vragen hebben, mogen ze hun hand opsteken. Ik ga er een paar uitplukken. Weet gewoon, straks maken we nog een groepsfoto. Dus dan gaan we sowieso ook nog een foto maken. Dus aparte foto's, dat gaat niet lukken. Maar we gaan hier van voor beginnen. Ik ga zo naar achter komen, ik ga naar daar gaan. Kom overal. Maar niet iedereen gaat zijn vraag kunnen stellen. Mogen we iets afgeven? Dat mag je aan mij geven. Ik zal dat zo meteen doorgeven. Oké. Wij zitten straks in de auto en dan zullen we het unboxen. Met welke acteur zou je in de toekomst nog willen samenwerken? Marius. Ja, Marius gewoon, raar antwoord. Nee, niet raar. Marius, dat was superleuk. Ik wil dat nog eens. Nu. Dat was echt tof. Ja, inderdaad, dat was echt superleuk. Dat zou echt super cool zijn als we dat opnieuw mochten doen. Dus ja, we blijven hopen. Zien jullie elkaar veel in het dagelijkse leven? Ja, maar dat komt eigenlijk vooral door dat we vaak samen op plek moeten zijn zoals deze. Maar als we elkaar lang niet zien, dan spreken we ook wel af. Maar ja, afgelopen jaar eigenlijk, sinds dat het gedaan is met filmen, hebben wij de hele tijd op festivals geweest. Of in cinemas, dus hadden we eigenlijk bijna geen tijd om af te spreken zonder dat we iets moesten doen. Ja, het is altijd leuk om elkaar terug te zien. Vandaag ben ik een brommer gaan halen. En ja, dan stond Marius daar ineens en dat was keileuk. Ik heb daarop gereden, niet legaal. Ik heb mijn rijbewijs niet. Maar dat was in de straat wel, gewoon in onze straat. Maar ja, dat was super grappig, want dat is gewoon leuk. Dat is iets wat ons wel zo laat terugdenken en daarom vonden we dat wel tof.
Wat vinden jullie ervan dat iedereen zo obsessief is met jullie? Ja, dat is dubbel. Het succes van de film, ja, dat is voor ons fantastisch. Of bijvoorbeeld, pak nu bijvoorbeeld de edits. Er zijn edits die dat heel leuk zijn, die dan mooie beelden van de film tonen of echt bezig zijn met de personages en het verhaal. Maar er zijn momenten dat wij ons ook wel echt niet goed voelen. In de zin van dat het heel stalkerig wordt of dat mensen ons heel snel claimen of dat we heel hard gaan daarin, heel obsessief zijn daarin. En dat is voor ons wel nog, we blijven nog altijd wel twee pubers die dit meemaken, wat dan niet per se normaal is of zo. Dat is voor ons wel iets heftig als wij in de stad lopen of zo. En dat is niet uit ondankbaarheid, maar dat is eerder uit van ja, onze privacy valt met momenten wel weg. En dat is iets wat dan wel de keerzijde is op een manier. Maar het is natuurlijk superleuk dat iedereen zo enthousiast is. Daar zijn we heel blij mee. Het is gewoon vervelend als onze vrienden of familie lastigvallen op sociale media of zo, want zij hebben daar ook niet om gevraagd. Maar we zijn super blij met het succes en het is echt heel leuk dat het zo hard leeft op TikTok en Instagram en zo. Ik heb een cadeautje gemaakt met fans vanuit de hele wereld. Oh, dankjewel. Trouwens, straks als er nog cadeautjes zijn, we gaan straks de zaal verlaten, dan mag dat gewoon even daar gegeven worden en dan gaan we dat allemaal verzamelen. Die krijgen dat in de auto onderweg naar Gent, waar we zo meteen nog naartoe moeten. Wie had er nog een vraag? Mogen we een hoi van Lorena en Amy? Wat? Mogen we een hoi van Lorena en Amy? Een hoi. Hoi, Lorena en Amy. Oké. Ik heb vooral een vraag voor Lou. In vorige interviews heb ik gezien dat jullie zeiden dat de kus spannend was en stresserend. Maar was die reactie alleen met de kus met Marius hetzelfde als met Saar dan? Of was dat toch nog anders? Amai, heel goede vraag. Echt waar. Nee, eigenlijk heel goede vraag. Omdat dat heel vaak wordt gevraagd van hoe was het om te kussen met Marius, omdat Marius dan een jongen is. En dat is eigenlijk heel spijtig, want dat was veel minder spannend als met Saar, want op Saar zou ik kunnen verliefd worden. Maar, wacht hè, ik ben het even kwijt wat ik aan het zeggen was. Dat ik dat veel spannender vond, omdat dat op een manier echter aanvoelde. Dus ja, het is eigenlijk spijtig dat het altijd wordt gevraagd van de twee jongens. Dat toont eigenlijk heel duidelijk aan hoe dat er nog wel veel vreemde blikken zijn of veel raar, heel vreemder naar wordt gekeken dan naar een hetero-kus. Maar dat is een heel goede vraag, dankjewel daarvoor. Als jullie een remake kunnen maken van bepaald bekende films, welke zouden jullie dan kiezen? Een bekende film, Black Swan, is echt een totaal meesterwerk. En dat is echt niet normaal, die moeten jullie allemaal zien. Dat is niet normaal. Ja, ik sluit me daarbij aan. Hoe vonden jullie het om maandag terug naar school te gaan? Ja, niet per se zoveel anders dan normaal. Wel leuk, want er kwamen wel een paar mensen proficiat zeggen. Dat was natuurlijk heel leuk. Maar er is niet superveel veranderd hoor, in ons dagelijkse leven. Het is vooral online. Ja, de mensen die wisten eigenlijk wel dat ik met hun op school zat, daarvoor ook. Dus er is in principe niet zoveel veranderd. Wat vinden jullie van de edits dat mensen maken over jullie? Ja, ik vind die op zich, ik vind dat wel, ik ben super dankbaar natuurlijk. Ja, ik vind het gek dat de mensen zich daarmee bezighouden, dat is super leuk. Dus ja, ik vind dat wel leuk. Zouden jullie misschien mijn hoesje willen handtekenen? Hebben we daar tijd voor? Sorry, we kunnen dat niet doen, we hebben daar geen tijd voor. We gaan nog één vraag laten stellen en dan gaan we een groepsfoto maken, want dan moeten we daarna nog door naar de volgende zaal. Welke scène vonden jullie het leukst om op te nemen? Ja, normaal zeggen we altijd direct de biggen, maar ik ben aan het denken, zijn er nog leuke scènes? Ja, sowieso alles, hè, maar wat springt eruit? Het zwemmen, we zwemmen meerdere keren, maar in de vijver, wij twee, dat was heel leuk. Dat was heel vrij. Ja, dat was wel tof.
Gaan mensen jullie nog in iets kunnen zien binnenkort? Zeker. Ja, er is al iets online, iets klein, klein. Een serie, Moresnet, op streams. Daar speel ik de kleinere versie van de hoofdrol. En een kortfilm waar dat ik heel trots op ben. Ja, dat kan je op mijn Instagram ook zien, denk ik. Ja, Shutterspeed heet die. Ja, dat gaat nog wel leuk worden. Voor mij niet direct iets, maar ik ben wel volop audities aan toe. Dus ik hoop gewoon dat er wel nog iets aan komt. Dan gaan we nog een groepsfoto maken. Ze gaan hier gewoon staan. Jullie mogen allemaal recht aan op jullie plaats blijven, alsjeblieft. Want anders gaan we pure chaos creëren. En dat gaat een beetje moeilijk zijn. Ik ga aftellen en dan mogen jullie breedste glimlach boven halen. 3. Iedereen klaar? 2. Hou je vast. Hè. 1. Ja. Even vasthouden. Oké, dankjewel allemaal.